Ik heb mijn blazer aan. Die tas brengt alles bij elkaar de hele tijd. Richie zegt niet deze schoenen. Ik heb gewoon even zin in deze schoenen. Dus of deze of mijn All-Stars. Vind ik, heb ik geen zin in zwart. Die schoenen zijn wel een beetje zwak, ja. Heeft hij nou weer gelijk? Hij zit in een call. Hij zei, je moet deze aan. Ja. Ik heb hier geen zin in. Het staat wel goed, maar niet nu. Moet ik mijn lovers aan? Dat kan ook natuurlijk. En deze? Ik weet niet wat ik aan het doen ben hier met deze aan. Dit zou nog kunnen, maar ik wil gewoon kunnen lopen. Ja, dit zijn ze. Ja, dit is het. Nep Gucci bed. Ja, wie weet het nog dat ik hier 5 jaar geleden of zo ook was voor Gay Pride. En nu ben ik weer terug. Maar dit is zo'n heerlijke feestwinkel. Ik moet dus sokken, kniekousen, want ik ben in thema nerd. En ik moet neppen haar, want ik wil dus van die nerdy vlechten gaan maken. Nou zie ik hier dus al de nerdy vlechten. Maar ik wil eigenlijk dit in mijn eigen haar vlechten. En dat ik een pet op kan. En sokken, kijk. Quentijn moet ook een paar sokken. Kijk, dat gaat ook al goed. Ik wil ook het zo. Wat fijn, hè, zo'n winkel. Geruite sokken, nerdy sokken. Dit kan sowieso, ook nerdy, maar een beetje warm. Ruiten. Ja, als ze tot mijn dij komen, kan ik ze gewoon naar beneden duwen natuurlijk, want ze moeten tot de knie. Kijk. We hebben in ieder geval genoeg opties, hè? En dan wil ik dus een pet op, maar dat past dan waarschijnlijk niet meer. Ik vind deze gewoon fashionable. Dit zijn enkel sokken. Dus deze kan ik niet gebruiken, maar ik vind deze gewoon mooi. Deze ook. Dit vind ik dus ook altijd fashion, dit soort dingen. Het is gelukt, ik heb voor Quentijn die felroze, voor mij die zalmroze sokken. Ze hadden geen geruiten dus. En ik ga nu naar die opening van een nieuwe swatchwinkel op de BC Hoofdstraat met Margriet. Toch een ongekend creepy sfeer in die PC. Ik weet niet. Sommige mensen houden ervan, maar ik denk echt, oh, wat een gedoe. Maar goed, ik ben te vroeg. Dus ik ben even aan het ijsberen zodat ik samen met Margriet naar binnen kan. De swatch shop is natuurlijk helemaal niet zo pretentieus, maar die mensen die hier rondhangen, of wannabes, dus mensen die heel graag heel rijk willen zijn, of hele rijke mensen, ik weet niet, dat zijn gewoon niet helemaal mijn types. Misschien dat ik broke ben. Terwijl ik wel hou van kwaliteit, want Rimowa zit hier, nou dat is mijn droomkoffer. Die gevel van Chanel is dat? Nee. Nou, dat is een hele mooie glazen gevel. Echt kosten of moeite bespaard om zo'n mooie gevel te maken. Waardeer ik ook erg. Stone Island is een geweldig merk. Omdat zij echt heel innovatief zijn op het gebied van materiaal. Nog immer, zie ik. Nou, ga maar hoor. Ja, wil je wel op de vlog? Ja. Hi. Prachtig weer. Hi. Kijk nou, dit ja. Zijn ook lege kleurtjes. En heel vlak. Heel dun. Ja, hè? Heel vlak. Granaatappel en gemarineerde rode ui. En dit is regenboogwortel. De goodie bag, we zitten nog in de pc. Koekenmannetje, jij kent dat? Ja, dat is echt super hip op Instagram. Er staan gewoon mensen op TikTok. Er staan mensen gewoon in de rij. Ja. TikTok-rij. Wow. Wil je? Check dit. Nou, daar ga ik geen nee tegen zeggen. Nee? Nou, welke wil je?
het ruikt wel echt heel lekker. Ik kijk nu, die heet het naar Brookie. B-R-O-O-K-I. Een Australische bakkerijvrouw. Een vrouw die een bakkerij is begonnen. Oh. Verslaafd. Oh jezus. Waar kijken we dat op? Instagram? TikTok. Oh, heel lekker. Heel lekker. Mm-hmm. Ik snap de hype. Zo. Okay. Zoom eens in op die mensen, dat ze ons kunnen zien. Dat we de goodiebag openmaken. Kijk. Dit zijn de mensen die ons de goodiebag hebben gegeven. En hier hebben we die opgegeten. Oh, ik moet... Jezus, dit licht. Goedemorgen. Ik heb alles gepakt, bezakt. En ik ga naar Groningen. Ik ga naar een vriendin van mij. Die woont in het centrum. En vanuit daar gaan we naar een paar kringloopjes. En lekker chillen en lekker door de stad wandelen. Daar heb ik helemaal zin in. Ik zal even mijn outfit laten zien. Ik weet niet, is dit leuk? Het regent non-stop. Dus ik heb ook heel erg op comfort gekeken van wat wil ik aan. Op zich wel leuk toch? Zijn die verhoudingen wel goed? Zijn die sokken te matchy-matchy? Het is wel camping. Het is wel holiday. Het komt volgens mij dat die sokken te veel matchen. Te veel matchen. Ik hou echt niet van te veel matchen. Dan denk ik, nee. Eigenlijk is dit wel heel goed. Ja. Kijk, dit neem ik mee. Ik ga bij mijn moeder slapen. Ik heb mijn eigen kussen mee. Chill outfit voor morgen. Hier zit eten in. Een koffie, boterham en een banaan. Dit is mijn tas. Outfit update. Ah! Is de jas daar bij alles? Kijk, en dan vind ik het vooral heel leuk dat hier onder de jas nog een klein stukje van die broek te zien is. En dan die shoes. Dit is het silhouet. Nou jongens, ik ben er, maar kijk even naar deze prachtige zonnebloem. Dat is toch mooi? Deze, is dit een nieuwe buurman, denk je? Ja, ook leuk. Nou, weet ik niet. Kijk, dit is Ineke. Yo. En Anna. We gaan naar Goudgoed. Goudgoed in de Protonstraat. Ja, in Groningen. En Ineke is ook kringloper. Anna natuurlijk ook soort... Wel, verplicht. En het is prachtig weer hier, jongens. Het is gewoon zonnig, eindelijk. Wow. Ja, twee nog. In totaal zitten hier dus drie kringloopwinkels. BMS. Deze is leuk. Leuk ontwerp, maar ik heb al te veel vaasjes. Een heel klein plantentafeltje. Oh, wat is dit? Dit lijkt op die Cartier hanger. Die moet ik wel. Kijk, jackpot. Wauw. Die wil ik heel graag aan een van mijn ketting. Wow. Dat is ook een broche. Dit schatje. En dat is het ook. Maar eerder nu dacht ik, oh, ik heb nog niet zo'n kanaal. Ja, om te decanteren. Ja, deze zonnebril doet me dus denken aan de Prada. Dit is van Oakley, maar van 10 jaar geleden of zo. Ja, vind ik geweldig. Ik weet nooit wat dit is. Is dit nou voor in de oven? Wat is dit merkje nou? Ik vind het mooi, maar ik weet niet waar ik ermee moet. Deze schatjes. Een leuke geruite Capri. Even kijken hoe lang dit is. Ja. Dezelfde lengte als die broek die ik nu aan heb. Zelfs iets langer. Dus ik... Oh, ze bestempelen dit als vintage. Kijk dit schatje. Kijk hoe klein. 2,50. Ontwerptechnisch gaat hier ook heel veel niet goed. Bijvoorbeeld de hardware in een soort
oranje koper. Gaat, ik snap niet, het matcht ook niet bij deze gunmetal. En dan het bruine leer. Ik vind het een rommeltje, maar het is wel een schatje. Geweldig hier. Maar maat 38, maar die puffer. Dit hele rekje is dus vintage hier. En dat hele rek. Ze hebben alles bij elkaar gehangen. Kijk, ik ga even deze 5 dingetjes passen en deze broek. Kijken of dit het is. Oh, leuk! Ja, staat jou heel goed. Maar 7 euro, vind ik niet niks. Ja, vind ik ook niet heel... Maar het is wel waard. En van welk merk is het dan? Nee, dat hangt gewoon nu bij bejaardenwinkels. Oh ja. Geen vintage. Nee. Waar wij het over eens. Ja. Nee, dat is ook zo. Maar ik vind het wel mooi. Het valt perfect. Ja. Nou, we doen hem dan maar. Ja, ik hou wel van dit soort knoopdingen, maar ik vind het een beetje te klein. Nee, dan doe je toch ook iets heel mee, leuk. Ja. Dan moet je ook weer de markt op. Precies. Ja, maar is dit wel leuk, niet? Ja, of zit geen postuur in? Dus er hoort eigenlijk een postuur bij. Ja, ja, eerlijk gezegd vind ik dat je alles kan hebben. Nee, je kan gewoon alles hebben. Dus ik vind het ook met dit ook weer mooi staan. Doe en dat zakje is ook zo. Ja, dat die schuin is. Dat is leuk. Ja. Ja. En als je een centuurtje of iets... Ja. Ja. Het vervelende is, ik vind dit dus heel mooi, maar ik heb er wel heel veel van. En dan denk ik, ja, ga ik dit nog wel dragen of niet? Cheers! We hebben allemaal, we zijn allemaal geslaagd. Yeah. Nou jongens, ik heb hele leuke dingen. Ik ga thuis lekker laten zien. We gaan nu even wat eten. Het regent. Wat mooie kleren. Oh. Maar wel een beetje kleren gewoon. Ik heb gewoon zijde, laatst kun je de wasmachine gevlucht. Dat is wel kwetsbaar. Kijk hier. Wat is dit voor winkelcentrum? Ja, rapje. Wij krijgen een yoghurtbol zometeen. Ja. Beetje kokos. Oh ja. Ik zit op de gewone fiets, jongens. Helemaal buiten adem. Ik ben daar niet meer gewend. Mensen. We gaan even naar het terrasje. We hebben heel goed gescoord. Oh yes. Allemaal. Nee. Zakken. Ja, hè? Kassen. Heel tof inderdaad. Nou, wat goed. Dit is ook een goede afsluiter. Ja. 0.0. We hebben het nooit gehad van Lowlander. Goedemorgen, lieve schatjes. Hoe is het met jullie? Het is hier heel rustig. Vakantieperiode, maar ik heb natuurlijk niet echt vakantie. Dus dan zit ik echt zo van, oh, volgens mij heeft iedereen vakantie. Ik ga even laten zien wat ik in Groningen heb gevonden. Verheug me natuurlijk het meest op dat hangende luipaard van Cartier. Wat ik één van de mooiste ontwerpen ooit vind. Want in plaats van dat diertje aan de kop of aan een poot te hangen of zo... Gewoon midden in de taille, waardoor hij aan twee kanten zo eroverheen hangt. Vind ik zo'n geweldig iconisch hangertje. Samen met die panterkop als ring. Geweldig. Nou, waar is die? Ik ga er ook mee beginnen ook. Ik heb nu lang genoeg gewacht. Het oogje is rood. En hier zitten nog stenen. Aan de achterkant kan je hem ook als broche. Maar ja, dat werkt in de praktijk niet voor mij. Want... Hebben jullie mij ooit met een broche gezien? Ik weet niet, ik ben toch, het werkt toch niet helemaal. Eigenlijk misschien nog aan een grotere ketting. Het kan ook aan die dikke ketting. Wacht even. Deze. Want laatst had ik die per ongeluk met de sluiting voorom. Maar dat vond ik nog best wel mooi. Kan niet daar doorheen. Dat past niet. Dus ik ga het toch even hier doorheen doen. Maar ik kan natuurlijk nog wel een haakje vinden waardoor dat wel kan. Ja, dit is toch gewoon geweldig. Ja, ik ben hier heel blij mee. Niet voor everyday denk ik, maar wel als ik even net ietsjes meer wil. Dat deze hier bijvoorbeeld boven zit. Dat hier ook iets meer gewicht is. Want voorheen was het wel heel dik en twee hele dunnetjes. Ja, en verder dit kopje. Ja, ik keek ernaar, ik denk vind ik hem nou mooi. Ja, en er zit ook een schotel bij.
Heel mooi. De schotel was denk ik 1,30 en deze was dus 3. En een heel leuk jurkje alvast voor Sydney voor de kerst. Echt zo'n tuttebellen jurkje. Maar zo leuk. Er staat geen maat in, geloof ik. Viscose met polyester. Ja. Dit zie ik helemaal voor met een witte maillot. 1,30 geloof ik. Zo'n lekker zacht topje. Het is van het hele zachte katoen velvet. En ja, in plaats van een bra of misschien hier op het dakterras. Gewoon als je aan het zonnen bent en je wil gewoon een lekker zittend topje aan. Dat is ook iets van 2 euro. En dan deze broek, hè. Die is dus gelabeld als vintage. En er stond dus op 7 euro. En toen dacht ik, ja, dat vind ik wel veel, want dit is geen vintage. Maar ik vond het toch zo mooi. Dus ik ga hem nog even aandoen. Heel leuk met mijn platform shoes. Capri lengte is dus echt zo'n lengte die dan voor mij heel lang echt op de verboden lijst stond. En nu dan opeens toch weer iets spannends voor mij heeft, waardoor ik het weer wil hebben. Echt een beetje zo'n onhandige lengte. Wel lekker. Want hij heeft ook zakjes. Ja. Het is gewoon even, ja, gewoon leuk om dan wat te kunnen doen met lengtes. En als je hem dus lager draagt, dan vind ik hem dus weer een coole lengte met sokken en die crocs. Nou, heel die mouwen, hè. Heel leuk dat jullie weer hebben gekeken. Heerlijk Groningen. Allemaal kringlopen die ik dus nog niet kende. Dus er zijn veel meer dan ik dacht. Ik krijg namelijk heel vaak de vraag, weet je nog leuke kringloopwinkels in Groningen? Zeg ik altijd, nee, eigenlijk niet. Want ik kom er gewoon bijna nooit. Als ik in Groningen ben, ga ik altijd naar familie. Maar dit was gewoon heel leuk. Nou, ik zie jullie bij de volgende vlog. Bye!